Ja, in het kader van nou we er toch binnen, zal ik even met je het programma nemen van het dorpsfeest in de Westerij. Ja, nou, dat is heel mooi. Dat begint dus hier onder 16 september, ja. Dan is er dus vuurwerk en er is ook nog muziek van Alice Springs en van Jelmer de Vries. Nou, dan gaan we zondje september, ja, dan is er zingen, dat is op Snij. En dat is dan georganiseerd door de kerken en dan is het noemen zongen over Roemt en Brucht. Dat is Piet Paulus. Nou, dan gaan we 9 september. Zondje is trouwens zaterdag. 9 september, dat is maandag, ja. Dan gaan we ochtendgym voor ouderen. En we gaan zangduo Wim en Miranda, die komen dan even leuk jongen dus. Nou, dan gaan we 20 september gaan we nog de fietspuzzeltocht. Ja, en ook weer Big Bag live muziek. Het is een hele weekend muziek in de wedstrijd. 21ste is de optocht. Ja, is de optocht mij versierde wijn. En dan voor de optocht daar is een oproepwijn en daar jouw teken van de meer verslag. Dus dat is ook hartstikke leuk. En dan gaan we dus de 22e is er nog kinderkamp, proceskamp, dat is zo leuk voor de band uit de Westerijn. En dan de 23e, net heel onbelangrijk, dan ben ik hier ook weer. Want dan is het Stratenfestival. Met al die fantastische bands uit de regio die echt top binnen. En er is straattheater, er is circus, er zijn al je spultjes voor band, er is ambachtsmarkt, braderie, noem maar op, bazar, van alles. Dus kom ek 23 september naar de Westerijn, want dan dit het echt nog helemaal lassen op het laatste eind. Laatste. Ja, ik maak er wat van mij. Nou, ik zal je mooi in de Westerijn. Groetjes van Brechtje Vlechtje. Straatfestival, dorpsfeest, toedeledokie en een prot plezier. Lekker verbinden met elkaar. Of je nou beroemd bent of berucht. Want dat is het thema. Hoi!